De jaarlijkse Miss Zeeland-verkiezing nadert haar climax met de finale op 21 februari. Zeeuws-Vlamingen zijn ook van de partij, met onder andere Romika en Luna. Hoewel het soms lijkt alsof het vooral draait om een mooi loopje over de catwalk, komt er veel meer bij kijken en brengt het je ook nog eens wat. Ik vond het heel erg uit mijn comfortzone gaan, maar het is wel iets heel positiefs, want ik heb superveel nieuwe vriendinnen gemaakt. Ik ben uit mijn comfortzone gegaan, ik ben veel zelfverzekerder geworden. Ja, echt ontzettend leuk. Het is echt, je leert echt heel veel. Alleen al over jezelf, maar ook over de misverkiezing natuurlijk. Je moet best wel veel doen natuurlijk voor Miss Zeeland. Ik vond het best wel eng om eerst heel veel te plaatsen op social media, omdat het eigenlijk niet zoveel deed. Bij deelname aan zo'n verkiezing komen ook vooroordelen kijken. Zo wordt het wel eens een vleeskeuring genoemd. Maar daar kunnen Romika en Luna zich niet in vinden. Ja, dat wordt inderdaad, ik heb het een paar keer al gehoord eerder, maar dat is echt absoluut niet zo. Misschien dat dat vroeger zo was, maar dat is echt, de afgelopen jaren is het heel veel veranderd. Ook doordat er gekeken wordt naar wie je bent, wat je doet. Je hebt nu veel meer de inhoud nodig en echt die inspirational beauty zijn. Want anders kom je er ook gewoon heel simpelweg niet. En daarvoor moeten we ook een advocacy opstellen. Dat is eigenlijk een soort maatschappelijk doel waar je achter staat. En ik heb dan een veilige en stabiele thuisbasis gekozen. Dit gaat er bij mij om dat kinderen die thuis het moeilijk hebben door bijvoorbeeld een scheiding of dat er vaak ruzie thuis is, dat er daar meer over gesproken moet worden, zowel als bij hulporganisaties als bij scholen. En daarvoor zet ik mij in. Bij mij gaat het over je eigen weg vinden in één onderwijssysteem. We hebben in Nederland 1,2 miljoen studenten die allemaal in één uniform systeem hun lessen volgen, school volgen en daarin proberen een opleiding te halen. Ik zelf heb er ook best wel moeite mee gehad. Ik heb in totaal 5,5 jaar over mijn studie gedaan. Dat heeft me uiteindelijk gelukkig wel meer gebracht dan alleen maar ellende en vertraging. Uiteindelijk kunnen mensen dus stemmen op hun favoriet. Dat doen ze online via de website van de Miss Zeeland-verkiezing. Maar dat telt slechts voor 15% mee. De jury heeft namelijk ook een flinke vinger in de pap. En ze oordelen dus zeker niet alleen op uiterlijk. Dat zijn verschillende onderdelen. Ik heb deze zaterdag een prejudging. Dan moet ik gaan vertellen waar ik voor sta, wat ik doe, wie ik ben. En eigenlijk een soort voorstellen aan de jury. Het is eigenlijk een soort sollicitatiegesprek, maar dan voor Miss zijnde. En dan ook over mijn advocacy. Dan moet ik gaan speechen. Dus dan moet ik een minuut lang gaan praten over een onstabiele thuisbasis en wat ik ervoor wil gaan veranderen. Uiteindelijk kunnen beide dames rekenen op veel steun. Ik had echt niet gedacht dat ik zoveel lieve mensen eigenlijk om me heen had die me zo erg erin steunen. Ik heb echt heel veel positieve reacties gekregen, ook best wel veel steun. In het bijzonder toch ook wel Carlien van Mode Smulders, waar ik in de weekenden werk. Zij heeft echt wel ontzettend gesteund. En ook nog eens Justin Advocaten, waar ik als paralegal werk. Zij hebben namelijk mijn huidige bedrag wat ik had opgehaald voor het goede doel, hebben zij verdubbeld. Maar die steun kreeg Luna van haar ouders in ieder geval niet vanzelf. Mijn vader en toch ook een klein beetje moeder, die waren het er niet helemaal mee eens dat ik mee ging doen. Het is meer dat het traject vanaf november begonnen is en ik was nog aan het afstuderen in november. En dat was natuurlijk wel even lastig te combineren. En zij dachten van Loen, alsjeblieft, je hebt nou zo lang naar dit moment toegewerkt, focus nou even hierop. Nee, ik had mijn zinnen erop gezet, dus het ging wel door. En het is allemaal goed gekomen, dus nu vindt hij stiekem toch wel leuk dat ik het allemaal doe. Dus is die ook wel trots. De finale is aanstaande zaterdag 21 februari.